Libitori, de podcast die we doen voor zoveel leuke mensen. Ieder is welkom in Libitori te gast. Jij kan komen vertellen hoe jij leeft, hoe je het leven ziet, wat je hebt meegemaakt allemaal, wat je denkt anders te moeten doen de komende maanden, dagen, jaren, you name it. Maar het leven op zich in zijn algemeenheid is ook wel iets wat de nodige aandacht behoeft. Zo is dat. Maakt niet uit waar je zit. Maakt helemaal niet uit waar je vandaan komt. We vinden het altijd fijn als we gesprekken mogen voeren. Het is maar taki dat je leert. Dat naar Libi. En wie weet leer jij ook iets van mij. I don't know. Zo gaat dat eraan toe. Maar we doen het in opdracht van de Budget Spot. Dat is het ja, Libitori. Tweedehands kleding, maar ook nieuwe kleding die je hier kan komen halen. We zorgen ervoor dat je wel tevreden naar huis gaat. Goed, aan de Frangipanenstraat 163, hoek Kasaba Oloweg zijn we. Showcon, waar is ondergebracht? Showcon Media, omdat je het moet weten. Furlin is bij ons vandaag. Furlin, hoe gaat het met jou? Lang niet gezien. Ja, we zijn er wel, we doen prima. ons best. Ja, waar kom je vandaan, Furlin? Waar ik vandaan kom? Uit de womb van mijn moeder natuurlijk, in eerste instantie. Oké. Ja, dat is een goeie. Ja, kunnen we mee leven, ja. Ja, toch? Ja. Nee, ik ben geboren in de Anniestraat 71, bij mijn oma, in huis. Daar ben ik eigenlijk geboren. Vervolgens heb ik in Suriname gewoond precies 9 jaar en 9 maanden. Ja? En toen heeft mijn moeder ons gehaald. Mijn moeder was inmiddels naar Nederland vertrokken, in een militaire ziekenhuis gewerkt daar, om voor ons een betere toekomst te zoeken in Nederland. En toen is ze teruggekomen, heeft ze ons gehaald. En ja, toen zijn we naar Nederland verhuisd. Een not knowing land, vol verrassingen. En je moet rekenen, ik was toen 9 jaar en 9 maanden, was ik oud. En mijn broertjes en zusjes, mijn zusje was een jaartje jonger dan mij. En dan heb ik een broertje, die was 6. En een ander broertje nog, die was 5. Ja, voor hun is het een beetje een traumatische ervaring geweest. Voor mij niet zozeer, omdat ik heel anders in elkaar steek. Ik was altijd al heel apart dan de rest. En vervolgens zijn wij naar Nederland vertrokken. En daar zijn we opgegroeid een poosje in Amsterdam. Hebben we rondgezworven. Tegenwoordig mensen komen naar Nederland. Ze krijgen onderdak, alles. Toen de tijd was het niet zo. Ja, we hebben rondgezworven. Sneeuw lag echt heel hoog. Het was ijskoud. We hadden niet de goede kleding ook. En alles. En dat komt omdat mijn moeder had een woning. En vervolgens vroeger kon je woning kraken. En wat had mijn moeder gedaan? Zij werkte in het ziekenhuis en een collega van haar had ze opgevangen in dat huis. En mijn moeder is teruggekomen naar Suriname om ons op te halen. En vervolgens heeft die vrouw ander slot gedaan op de deur. Dus toen zij kwam met haar kinderen, hadden we geen onderdak meer. En dat was in Culemborg, dat is voorbij Utrecht. En toen hebben we dus in de avond met de laatste bus nog naar Utrecht kunnen gaan, maar we moesten naar Amsterdam. Vervolgens komt mijn moeder een neef van haar tegen, niks is toevallig natuurlijk, want het was ijskoud, we konden niet meer met openbaar vervoer terug naar Amsterdam. En die heeft ons toen onderdak verschaft voor die ene nacht. En de volgende dag zijn we naar Amsterdam vertrokken. Maar ja, we hadden geen onderdak, dus ja, brandweerkazerne geslapen, politiebureau geslapen. Uiteindelijk kwamen we aan de Marnixstraat, bij een hoofdkantoor van de politie. En die rechercheur heeft mijn moeder verder geholpen en is instanties in gaan schakelen van hey, dit kan niet, er moet onderdak komen voor hun. En toen hebben we een poosje gezeten in een schuurtje achter bij een Hollands gezin. En dan moest je door de woning heen lopen, moest je de tuin in en dan had je een schuurtje achter. Met een klein houtkacheltje erin. Mijn moeder kan daar ook niet koken, niks niet. En daar had die meneer een stapelbed gezet en een opklapbed. En daar sliepen we. En dat hebben we ongeveer 3/4 jaar gedaan.
hebben we daar gewoond. We gingen ook gelijk op school daar. De school was net aan de overkant, dus dat scheelde wel. En vervolgens, wij hadden een, zeg maar, een soort van oom, een familie, vriend. En die hoorde dat mijn moeder dus in Nederland was. En hij was ook in Nederland. En hij was vrijgezel. En ja, toen hij hoorde dat mijn moeder dus gescheiden was en alles, toen is hij mijn moeder komen opzoeken. Want hij hoorde dat mijn moeder dus met 4 kinderen over straat ging en alles. En dat, ja. En uiteindelijk hebben ze daar een relatie uit gehad. Dus mijn zogenaamd oom, die ik eigenlijk als oom kende, als kind, die werd nu eigenlijk mijn stiefvader. Dus wij riepen hem altijd oom Cor. En dat bleven we dus nu ook doen, oom Cor. Weet je, voor ons was dat gewoon oom Cor. Maar hij werd dus onze stiefvader. En vervolgens, hij woonde in Meidrecht, dus buiten Amsterdam. En daar werkte hij ook. Vervolgens heeft hij daar een woning gekregen. En toen zijn we van dat schuurtje naar die woning gegaan. Mm-hmm. Dus, en vanuit Meidrecht, dat is helemaal boer. Ze hadden nog nooit een kleurling gezien. Dus ja, wij waren een soort van alien, hè? We waren een bezienswaardigheid daar. Zo mensen, die kinderen, iedereen ging ons aanraken, want ze hadden nog nooit een donker iemand gezien daar. En zij woonde beperkt. Meidrecht was een dorpje. Dat was 1 boerenweg en 4 winkels waren er. En als je daar hard doorheen ging, was je het dorp uit. Mm-hmm. En ja, daar hebben we een heel mooie jeugd gehad. We waren altijd buiten. Elke dag waren we buiten. We hebben veel genoten van de omgeving, de natuur. Het water was helder. In de sloten, overal. We gingen zwemmen, overal waar we konden zwemmen. Ja, en vissen. We deden, ja, eigenlijk, het was net of ik in Suriname was. Weet je, als kind hier opgegroeid en al die dingen. Ja, wij deden van alles. Vervolgens, kwam ik een jonge dame tegen. Toen was ik een jaar of 15. En ja, we hadden wel iets, we vielen wel een beetje op elkaar en dat soort dingen. Maar we waren toch los van elkaar. Weet je, zij ging met haar vriendinnen uit, ik met mijn omgeving, mijn familie meer, want ik had geen vrienden. Ik ging meer met mijn familie om. Ik had niks met vrienden of zo. En toen op een gegeven ogenblik, toen was ik een jaar of 17. Toen begon het wat serieuzer te worden tussen ons. En toen kwam ze in de familie. En, 16. Toen kwam ze dus in de familie. Toen kwam ik erachter dat ze een zigeunerin was. Dus dat ze op een woonwagenkamp woonde. En ja, daar heb ik naderhand ook heel veel meegemaakt. En ook met haar samengeleefd op een woonwagenkamp. Die vrijheid, altijd buiten, deuren stonden altijd open. Ga maar door. Die vrijheid die is zo belangrijk voor mij. Ja? Dus ik heb altijd heel veel mooie dingen gedaan en altijd die vrijheid gehad. Maar zij ook, hè. Want weet je, ik heb haar niet gekocht op een veemarkt of zo, weet je. We leefden, maar ja, we waren elkaar trouw. En bij de zigeuners is het zo, op het moment dat je samenwoont, ben je al getrouwd. Ja? En ik vind dat een mooi inzicht om te hebben, dat je niet specifiek naar een gemeentehuis hoeft, of waar dan ook, of een kerk hoeft om te trouwen. Waarom? Trouw vind ik, dat heb je aan elkaar, is iets persoonlijks. Snap je? Mm-hmm. Als je elkaar trouw hebt, dat is trouwen voor mij. Mm-hmm. Ja? Met elkaar zijn, mm-hmm. maar ook vertrouwen. Mm-hmm. Ja? Dat wanneer jij weggaat, dat ik weet dat je wel thuis komt en geen rare dingen daar doet. Begrijp me goed, hè? Mm-hmm. En dat geldt, natuurlijk wederzijds is dat, hè? Dus, maar ja, goed, dat is mijn visie van leven. Mm-hmm. En dat was haar visie van leven ook. Ja? Wat er gebeurde toen ik 16 was, mm-hmm. heb ik eigenlijk een bijna doodervaring gehad. Ik had acute blinde darm.
Ik heb gekrepeerd als een hond. Mijn moeder was helemaal in paniek. De huisarts kwam, die was ook in paniek, want die had dat nog nooit meegemaakt. Ik ben nooit ziek, maar als ik wat heb, dan is het ook gelijk acuut. En ja, wat gebeurde? Die huisarts was vergeten de ambulance te bellen, want hij zou de ambulance bellen. En toen ging mijn moeder op een gegeven moment bellen, want ja, waar blijft die ambulance? En toen in de ene keer heeft hij zijn excuses aangeboden, is die ambulance gekomen. Maar ja, nou konden ze wonen op een flat, 4 hoog. En ze mochten me niet rechtstandig naar beneden brengen. Het moest plat liggen. Hebben ze de brandweer gebeld, brandweer gekomen, werd de wagen, alles hebben ze me naar beneden gehaald, ziekenhuis gebracht. Aangekomen in het ziekenhuis, was net ingevoerd een pasje voor het ziekenfonds. En die mevrouw, die liet me niet door, want ik lag op de bed. Maar die verpleegkundige van de ambulance mocht niet naar binnen. Hij moet het overdragen, toch? En die mevrouw deed moeilijk, want ik had het pasje niet bij me. Denk ik, ja, wat gebeurt hier? Dus mijn moeder was boos geworden. Die zegt, ja, maar dit is acuut alles. Hoe neem je het pasje mee? Dat denk je niet aan, toch? En toen werd die meneer boos van de ambulance, heeft hij me naar binnen gebracht. En op het moment dat hij me naar binnen bracht en hij heeft me overgedragen bij de operatiekamer en zo, begonnen ze me te scheren, voor te gaan snijden natuurlijk. En toen sprong die absces eigenlijk, hè, is een absces, is een ontsteking, die sprong open. En toen hebben ze het weggehaald, maar achteraf was ik dus in coma geraakt. En dan hebben ze dus, dan lag ik op de intensive care. Want ze moesten het schoon gaan maken nu, wordt alles. En de meeste mensen, als het springt, overleven het niet. Dus je krijgt ontstekingen en alles. Maar op een gegeven ogenblik, ik weet voor de rest niks meer natuurlijk, want ik ben weg. Maar op een gegeven moment, toen kwam ik bij en ik zie allemaal vrouwen met blond haar om me heen en alles. Ik denk, oh, ik ben in de hemel. Want wij weten niet anders als kinderen. Leren ze je dat engelen hebben blond haar en blauwe ogen. Alleen witte mensen. Ja, alleen witte mensen, toch? Snap je? Dus ja, je weet niet beter, toch? Dus ik zie dat. En ik zie allemaal. En ze staan ook echt in een kring zo om me heen, hè? En ik denk, oh, ik ben in de hemel. Ik ben er niet meer. Echt, zo dacht ik. Tot op een gegeven moment begonnen ze te schudden aan me. En wat was het nou? Ik had heel lang haar, zo lang haar. En ik heb hele lange wimpers. Maar die blanke vrouwen in het ziekenhuis, die verpleegkundige, die hadden ook nog nooit een kleurling gezien. Dus die vonden dat een bezienswaardigheid. Dus die waren allemaal om me heen. Dus het waren geen engelen. Het waren allemaal verpleegkundigen. Die kwamen kijken naar mijn wimpers en mijn haren en dat soort dingen, weet je wel. En toen kwam ik bij. En toen maakte ene opmerking van, ja, je moeder zit hier hoor, je moeder is erbij hoor. En toen sprak ik met mijn moeder en toen hoorde ik dus dat ik een hele week dus weg was. Maar het leek net een paar minuten maar, voor mij, in die belevenis. Maar ik was een hele week, was ik er niet meer. Dus, en toen, vervolgens werd ik 18. Op mijn 18e ben ik gaan verloven met mijn toen vriendin. En op mijn 19e ben ik gaan trouwen. En dat was een gigantisch mooi feest. Ongelooflijk. Groot. Nou, echt. Het was heel bijzonder, want ook dat dorp waar we in woonden. En ik hou van zelf mijn kleding ontwerpen en dat soort dingen. Omdat mijn moeder naaide kleding, haar zus naaide kleding, mijn ooms naaide kleding. Dus ja, ik hou ervan. En wat ik ook deed, ik kocht vroeger voor 3 gulden, was heel goedkoop, kocht ik een overhemd op de markt. En dan ging ik het zelf tailleren. En dan leek het op een overhemd van 30, 40 gulden toen de tijd. Die overhemden waren heel duur als ze getailleerd waren. Maar dat deed ik zelf. Allemaal vond ik leuk om te doen. Veel eten en drinken? Sorry? Veel eten en drinken op het huwelijk? Ja man,
echt. Maar kijk, als kind zijnde, ik was een jaar of 10, toen ging ik al dingetjes doen voor mensen. Weet je, boodschapjes voor oudere mensen uit de buurt en dat soort dingen. Mijn stiefvader, zijn moeder woonde daar, over haar denk ik ook heel veel boodschappen en dat soort dingen. Dus alle beetjes wat ik kreeg, ging ik sparen. Mijn oma had een juwelierszaak en op de Albert Kuip en die had een heel mooi roos doosje, maar het was van parelmoerachtig. Een heel klein doosje was dat. Als je een sieraadstuk kocht, dan deed hij daarin. En toen vroeg ik hem een keer, oh, mag ik zo'n doosje hebben van jou? Toen gaf hij me dat. En dat was mijn doosje waar ik in geld spaarde. En op een gegeven ogenblik, ja, toen ik van school kwam, heb ik zoveel gespaard. Dan heeft mijn moeder een rekeningnummer voor mij geopend. En dan deed zij het op mijn rekening storten. Want als je jong was, dan had je niet de mogelijkheid een rekening te openen. Snap je wel? Dus toen heb ik tegen mijn moeder gezegd, als u voor mij een rekening opent, dan geef ik u dat geld, kunt u dan voor mij storten. En dat heb ik gedaan. Dus op het moment dat ik ging trouwen, had ik al voor 19.000 gulden gespaard. Ja, dus van allemaal klusjes en dingen. Op mijn 16e ging ik werken in de scheepsbouw. En daar heb ik ook heel veel gedaan. Ik heb goed verdiend in de scheepsbouw, want toen de tijd had je dat een werkgever zelf het loonbedrag kon bepalen. Ja, dus jongens van mij die gingen werken in de bouw en dat soort dingen als timmerman. En zij kregen veel minder betaald als ik in de scheepsbouw. En ik kreeg per week loon. Ik kreeg echt een zakje met daarin een loonstatus in. Ja. En mijn geld, dus ik kreeg elke week geld. Maar wanneer een schip klaar was, dan kreeg je een bonus. Maar wij kregen de bonus al vooraf. Snap je? Dus dat kreeg je erbij. Dus vandaar dat je meer verdiende toen de tijd. Dus ik spaarde heel veel. Ja? En vervolgens, ja, eens even kijken. Is het een mooi huwelijksleven geworden? Het is naar mijn zeggen, was ik zwaar verliefd en eigenlijk verblind liefd. Laat ik het zo zeggen. Maar het leven wat ik heb geleden op die woonwagenkamp was het ideale leven voor mij. Ik had geen buren, dat was alleen maar familie van haar. Haar broers, zusters woonden naast ons en de ouders. Voor de rest woonde niemand daar, wij alleen. Was dat niet juist een challenge om te wonen te midden van schoonfamilie? Nee, want mijn schoonmoeder, die had zoveel liefde voor mij. Mijn schoonvader was iets moeilijker, omdat hij zelf nooit liefde heeft gekend. Daar kwam ik later achter, door zijn verhalen en alles. En dus ik blame hem niet, snap je? Maar op een gegeven ogenblik, toen zag hij dat ik een hardwerkend iemand was en alles. En hij had een sloperij, autosloperij. En hij deed aan oud ijzer en hij werkte echt ook keihard, die man. Hij was altijd buiten te vinden. Hè? En hij zag dat ik was een spiegel voor hem. Hij zag ook dat ik een heel harde, vooruitstrevende jongen was. En op een gegeven ogenblik, toen begon ik ook zelf auto's te bouwen en bedenken. Dus ik maakte van 2, 3 auto's, maakte ik 1. Je komt bij me, je hebt een idee. Ik snij gewoon die auto, blab blab. Die mensen denken, hé, er blijft niks meer van mijn auto over. Dus ik ontwierp ook auto's, weet je, sportwagens en dingen. Ik ging zelf alles, in mijn hoofd had ik hem al gezien. Ik praat met je, je vertelt wat je wil. En in mijn hoofd is het al klaar. En dan ging ik het creëren en dan ging ik het maken. En dan, ja, soms was ik een jaar bezig, soms was ik 3 jaar bezig ermee. Maakt me niet uit. Snap je? En die mensen komen dan elke keer, want ik heb niks met foto's maken. Maar dan zei ik altijd tegen die mensen, oh, kom gezellig erbij. Soms kwamen ze en dan maken ze foto's. Of soms gingen ze met me op pad voor bepaalde delen te zoeken. Zeg ik, oh, wat denk je van als we het scherm van deze auto pakken en we maken het daarop. Dus
Ik betrok ze bij hun werk, hè, bij het werk. Oké. Bij hun eigen fantasie. Hè. En soms zeggen ze, oh, misschien kunnen we beter dat dan doen. Weet je, dan zien ze een andere visie weer. Hè. Ja. En het maakte mij niet uit. Ik vond alles leuk om te doen. Ja. Zijn er kinderen voortgekomen uit dat huwelijk, waar we het zojuist over hadden? Uit het huwelijk is precies op mijn 30ste is mijn eerste kind geboren, een zoon. En dat is eigenlijk gewoon zomaar gebeurd. Want wat ik geleerd heb in mijn leven, is dat ik hoor vaak, ja, ik wil een dochter of ik wil een zoon. En we gaan daarvoor. Maar dat wordt via laboratoria wordt dat gemanipuleerd. Ja, zo zie ik dat. Maar ik vind, als je het overlaat aan de goddelijke bron, dan ga je dat krijgen wat je nodig hebt. Ja. Want jouw kinderen, daar heb je al een contract mee getekend, nog voor je hier kwam. Snap je? En die kinderen komen bij jou om hun trauma's en hun dingen te ervaren, maar ook een spiegel zijn voor jou. Ik zeg altijd, de vader, de moeder is een spiegel ook voor het kind. Het is zo jij je gedraagt, gaat het kind zich ook gedragen. En later, pas na hun 14e, dan ben je ze eigenlijk kwijt. Dan kan je ze niks meer bijbrengen. Tot hun 14e kan je nog spiegelen. Ja? Maar na hun 14e gaan ze hun eigen weg. Dan zijn ze niet meer jouw kind. Zo zie ik dat. Ja. Ja? Want je denkt dat je kinderen hebt, maar die heb je niet, want ze zijn niet van jou. Zeg ik altijd. Ja? En ik zelf ben ook niet van mij. Ja? Van wie zijn wij? Wij zijn energie. Hè? Dit bestaat niet. Hè? Wij zijn energie, toch? We behoren tot de bron. We zijn uit een bron ontstaan van energie. En die energie zit in ons en om ons heen. Ja? Want de ziel, zeg ik, die zit niet in jou. De ziel zit om jou heen. Ja? En de energie in jou, die doet ervoor dat je hart het doet, je longen het doen. Ga zo maar door. Dus je ingewanden werken. Is ook energie, hè? Dus de mens bestaat uit ziel, geest en lichaam, toch? Ja. En de ziel is niet in ons, zeg je, maar om ons. Om ons heen. Dat is de energie om ons heen. Ja? En je moet het zien als een appel. Je snijdt die appel door. Dan heb je de kern van de appel. Dat is je lichaam. Ja? Maar als je goed naar die appel kijkt, wanneer die appel gaat groeien, hij wordt steeds groter, dan zie je dat er allemaal lijnen in zitten, net als bij een boomstam, als je een boomstam doorzaagt. Dan zeggen ze, dat zijn de jaarringen, toch? Van de boom. Ja. Nou, dat zijn je auralagen. Ja? Dat noemen ze de auralagen bij ons. Ja? Okay. En dan heb je de schil, de shield, hè? In het Engels zeg je de shield, toch? Ja? Dat is de ziel. Ja? Zo wanneer mensen zware energieën ervaren, of ze zwaar drankgebruik, drugsgebruik, je kunt aan alles verslaafd raken. Of dat je veel zware energieën hebt van boosheid, jaloezie, alles wat negatief is en niet goed voor je lichaam is, dan gaat die schild aan de buitenkant, krijgt bruine vlekken. Een appel rolt nooit van binnenuit naar buiten. Hè? Van buiten uit naar binnen. Ja? Zo, als er zoveel negatieve energieën zijn, dan moet er toch ergens heen. Zo, wanneer die bruine vlekjes krijgen aan de buitenkant, dan word je schild wordt zwakker, hè? Zo, je staat open voor entiteiten, ja? Je gaat energieën van buitenaf, ga je aantrekken, hè? Ja. Wormen, dat soort dingen, weet je? Parasieten, ze komen toch? Want ze zijn letterlijk parasieten, hè? Ja. Van waar deze kennis, Verlin? Laat ik het zo zeggen. Ik ben een hele oude ziel. Ik wist al heel vroeg dat dit mijn 7000ste keer is dat ik hier kom. Ik ben vrijwillig gekomen. Op aarde? Ja. Ik ben, of in deze matrix. Hè? Want de aarde is heel groot. Niet die kaart die wij leren op school, dat is niet de aarde. Die is nog veel groter dan dat. Ja? Is die aarde waarin wij leven, dat is beperkt. Je moet het zien als een doom. Een doom is een glazen bol.
Ja, weet je, soms heb je van die stolpen toch, die je zo zet, ronde. Nou, daar leven wij in, dat noemen ze een matrix. Een matrix is allemaal energie, gemanipuleerd met energie. En ik zeg altijd, ik geef ook lessen, ik zeg altijd tegen mijn leerlingen, wat we hier zijn komen doen, is het manipuleren van energie. Ja, hoe ga ik dat doen? Emoties zijn ook energieën. Wat doe je als je ze kwijt wil, die negatieve emoties? Je moet het gaan manipuleren, toch? Ja, wie manipuleer je? Jezelf, hè? Ja, en hoe manipuleer je? Je gaat jezelf, je gaat in meditatie en je gaat vragen stellen aan jezelf van oké, waarom voel ik dit? Maar mensen zijn gauw gewend om te zeggen, ja, maar die heeft Black Magic op me gedaan, die heeft dit op me gedaan, die heeft zus op me gedaan. Is niet waar. Of die is jaloers op mij. Ja, die persoon kan jaloers op jou zijn. Maar ga kijken, waarom is die persoon jaloers op jou? Nou, misschien omdat hij iets ziet wat hij ook graag wil hebben. Hij wil ook zo zijn als ik, toch? Oké. Ja. En dan zeg ik van, observeer die energie en laat het gewoon vrij. En dat doe je door je licht te laten schijnen. Ik zeg altijd van, wanneer je aan jezelf werkt en je verhoogt je frequentie van je lichaam, want het gaat om jou, je moet je lichaam verlichten. Ja? Als je dat doet, dan gaat je licht schijnen. Ja. En dan gaat ook alles door je heen, want dat raakt jou niet meer. Ja. Welke scholen heb je bezocht, Verlin? Daarmee bedoel ik, waren het religieuze scholen of niet? In het begin, ik ben hier in Suriname, ben ik in de Gravenstraat. Ik heb les gehad van nonnen, Belgische nonnen. Ja? Het was ergens een beetje achter in de Gravenstraat, ik weet nog goed. Dat Naskip was ernaast en onze school was helemaal van hout. En die Naskip vloog in de brand en toen is onze hele school afgebrand. Dat weet ik nog. Iets van Paulus of Hendrik of zo, Paulus school, zoiets. Ja, niet zo lang geleden gebeurde dat. De naam is me ontgaan, ja. Was een jongensschool? Nee, dat zaten ook jongens en meisjes op. Oh. Ja. Maar ik weet wel dat het toen helemaal afgebrand is. Toen zijn we iets meer naar voren gekomen in de Gravenstraat. Op een hoek was een school en die hebben dan de schoolkinderen opgevangen. En daar gingen we toen naar school. Alleen op die school mochten we dus geen Surinaams praten. Waarom niet? Nee, we mochten alleen Nederlands praten. Ze waren heel streng op die school. Op die andere school, daar heb ik zo'n mooie tijd gehad. Daar werd elke ochtend als je op school kwam, werd er een uur lang uit de Bijbel gelezen. Maar die verhalen waren zo boeiend alsof ik ze echt beleefde. Weet je? En later ben ik ook achtergekomen waarom het zo is. Dat ik die dingen ook zo beleefde. Waarom? Heel veel dingen vanuit die Bijbel van toen. Waarom zeg ik toen? De Bijbel is zoveel malen herschreven. Maar daar ga ik dieper in gaan, nu nog niet. Want er zijn machthebbers die hebben de Bijbel zo vaak herschreven door de eeuwen heen. In het belang van hunzelf, zo ons dom te houden. Ja? Maar deze nonnen, die wisten zo dat verhaal te brengen, dat je ging er helemaal in. En het is alsof je er zelf was, alsof je het zelf beleefde. Zo beleefde ik het, in mijn verbeelding. Hè? Iemand anders kan het natuurlijk anders beleven. Hè? Maar later, niet wetende, ben ik dus helemaal op het spirituele pad gegaan. En heb ik dingen tot me genomen. En ben ik vragen gaan stellen van oké, hoe zit dit, hoe zit dat? Een soort ontwaking had ik. Ja? En dat was al heel vroeg. Maar daar kwam ik later pas achter. Maar ja, misschien moet ik toch even een lijn gaan zoeken, want anders ga ik dingen door elkaar praten. Er is zoveel in mijn leven gebeurd. Kwam je op dat spirituele pad? Het spirituele pad, dat was ik al heel vroeg. Ik wist al heel veel dingen vroeg, maar ik deed er nog echt niet echt creatief iets mee. Het speelde allemaal in mijn hoofd. Ik wist heel veel boodschappen, dingen, waarom ik zo was. Ik ging anders gedragen. Ik had niet zoveel vrienden, ik had misschien 1 vriend of zo. En ik was continu bezig met het creëren van mooie dingen om me heen en mensen te plezieren. Weet je, als ik een klusje voor je had gedaan, dan was ik blij. Want ik deed alles uit puur liefde.
Ja, ja. Hè? Zelfs als ik zo'n ding moet maken, een microfoon of zo, doe ik het uit liefde. Snap je? En ik probeer altijd dingen te creëren en te maken dat mensen heel lang plezier ervan hebben. Je zei je kreeg boodschappen. Ja. Hoe kreeg je die? Visions. Zo begon het eigenlijk meer. Ik dacht dat het dromen waren, maar later ben ik gaan beseffen dat het geen dromen zijn. Maar dat het visioenen zijn van dingen die mij te wachten staan, die op mijn pad komen. Zo begon ik ook visioenen te krijgen van mensen die ik ging ontmoeten. Dan zie ik niet het gezicht, maar ik zie wat ze aan hebben. De schoenenkleur, de kleding. En dan vervolgens, dan ben ik ergens zo. En die heb ik gezien. Weet je? En later, op mijn oudere leeftijd, toen na mijn scheiding, er was iets gebeurd, nog voordat ik mijn eerste kind kreeg, was er iets met mijn partner gebeurd en mij. Voor het eerst heb ik een hele sterke jaloezie gevoeld, omdat mijn partner, wij waren getrouwd, als getrouwd stel. Ik hou van, je weet die oude soul toch? Ja, lekker tegen elkaar close. We waren naar een soulparty gaan met mijn hele familie, want ik ging heel veel met mijn moeders familie uit. Iedereen was erbij, oom, tantes, nichten, neven, de hele rattenplan gaat mee. En toen was ik met mijn partner ook. En vervolgens was een vriendin van mijn zus, die had een vriend gekregen en daar een broertje weer van, die was uit Suriname naar Nederland gekomen. En zij had hem opgevangen. En die was ook mee naar die feest. En vervolgens gaat mijn partner de hele avond soul dansen met hem. Helemaal close, alles. Maar ik zoek er niks achter. Weet je, wat ik je net vertelde over trouw. Weet je, voor mij is trouwen, is trouw zijn aan elkaar, toch? Ja, toch? Ja. En wij hebben die visie altijd, toch? Wat we geleerd hebben van trouw is tot de dood. Ja. Nou, is ook een leugen. Daar ben ik ook achter gekomen. Niet omdat het mij zo overkomen is. Maar het is een beetje gecompliceerd voor iedereen. Want de ene is heel erg religieus. Die gelooft in dat trouwen, bla bla bla. En de andere is niet religieus. Die heeft er niks mee. Die denkt ook net als mij. Die zegt, trouwen is voor mij samen zijn. En geven en nemen. En elkaar ook vrije tijd kunnen gunnen aan elkaar. Soms wil je even eruit, hè? Wil je even uit die sleur, wil je even alleen zijn. Begrijp je? En dat moet ook kunnen, hè? Maar dat is ook voor je partner, hè? Soms heeft ze het ook even hard, dan wil ze ook even weg. Maar waarom moet jij erbij hangen? Snap je? Ja. Dus jullie hadden wel vaker dat soort momenten. Dat jij even separaat ergens heen ging en zei... Nee, dat niet. We gingen overal samen heen. Maar overdag, ik was altijd buiten. Snap je wat ik bedoel? Ik woon op een woonwagen, we hadden die vrijheid. Ik was buiten, dat was voor mij belangrijk, buiten zijn. Ja, ik hou van buiten, ik hou niet van 4 muren. Ja, Snap je? Ja. Dus, nee, ik moet leven, ik moet kunnen leven, ik moet ademhalen. En ademhalen is voor mij belangrijk, want dat is mijn bewustzijn. Ja. Confronteerde je haar na afloop van dat feest dat zij de hele avond met die ene man gedanst heeft? Nou, ik ga je wat vertellen, weet je wat er is? andere man? Weet je wat er gebeurd is die avond? Ik voelde dus die zware jaloezie en toen dacht ik, maar dit ben ik niet. En toen ben ik in de auto gestapt en ik ben naar huis gereden, naar het woonwagenkamp. En vlak voor het woonwagenkamp, toen dacht ik, oh shit, haar ouders gaan vragen waar ze is. En toen ben ik gauw weer teruggereden. Je moet rekenen dat Purmerend en Leimuiden, dus het is voorbij Schiphol, die afstand, heb ik dus, ik denk ik ben een uur weg geweest. Dus heen en weer, hè. Mijn familie heeft me niet gemist, zij heeft me niet gemist, niemand heeft me gemist. Ja? Gedurende dat uurtje, ja. Gedurende dat uur. Niemand heeft gevraagd van, waar is Verlin of zo. Niemand zag me en niemand vroeg ook naar me. En toen ik terugkwam, toen ben ik naar hem toegelopen, heb ik hem afgetikt op zijn schouder. En toen ben ik met mijn partner gaan dansen. Maar ik voelde een soort van,
ja, ik weet niet. Een soort afstoot. Maar Van ja, haar uit naar jou. ja, ja. Maar goed, in ieder geval, ik heb het zo gelaten. Ik had een hele mooie witte keeshond. Mooi, beauty van een hond, een witte. En die zat meestal naast mij in de auto. Maar toen kwam ik erachter van dat ik allergie had. Dus toen moest die hond weg. En die vriendin van mijn zus, waar dus deze jongeman bij logeerde, die had een dochtertje van 5. En toen dacht ik, weet je wat, zij is zo gek van die hond, ik geef haar die hond cadeau. Dus na een paar dagen zijn we daar naartoe gegaan, hebben we die hond voor haar gebracht. Die hond loopt naar binnen en wat doet hij? Hij schopt die hond. Dus ik zeg tegen hem, ik zeg, maar waarom schop jij die hond? Die hond doet jou toch niks? Hij komt niet eens naar je toe, niks. Je ziet die hond, je schopt die hond. Die hond heeft je niks gedaan. En toen heb ik ook iets anders opgemerkt. Toen werd mijn partner boos op mij. Toen dacht ik, hé, iets klopt niet. Snap je? Ja. Maar goed, ik dacht niet verder. Hè? Ik blijf gewoon rustig. Nog steeds niet. Nee, nog steeds niet. Dus toen op mijn 30, toen ik bijna 30 was. Sorry. Dus na dit geval, een paar weken daarna, ik denk misschien 3 weken of zo daarna, kom ik de woonwagen binnen. En we hebben een hele mooie toiletpotten, barokstijl dingen, weet je. In die woonwagen, alles is met hout gesneden, alles is heel mooi. En toen kwam ik naar het toilet en toen zeg ik tegen haar, oh, je hoeft niet door te trekken. Zij kwam net die toilet uit. Trek me niet door, want ik moet passen. En ik kijk in die port en ik zie een hele grote bloedprop. Dus ik zeg tegen haar, ik zeg, oh, heb je een miskraam gehad? Ik zeg, nou, komt goed hoor. Ik zeg, doe maar rustig aan, je hoeft niet, weet je. Ik ging haar kalmeren, hè, weet je, liefdevol, hè. Weet je, ik bleef liefdevol. En ik zeg tegen, als het zo moet zijn, is het zo. Het komt goed. Begrijp je wat ik bedoel? Dus gaan dansen. Vervolgens jaren daarna, vlak voor mijn 30ste, was het een spiraaltje. Weet je, in plaats van, weet je, dat je andere middelen, weet je, tabletten en dingen. Pilletjes en zo. Ja. Ik ga je zeggen, en toch is ze zwanger geworden. Daarom zeg ik, uit mijn ervaringen weet ik, dat wanneer de bron zegt dat kind moet komen, je kan spiraal zetten, je kan voorbehoedsmiddelen gebruiken, het kind gaat komen. Want het is tijd dat het kind gaat moeten komen. Begrijp je wat ik bedoel? Dat is mijn ervaring hieruit. Dat wij denken, dat wij beslissen, maar het is niet zo, want het is al besloten nog voor je kwam. Die moeder heeft dat contract al getekend dat zij dat kind gaat baren. Snap je wat ik bedoel? Ja. Is er een buitenechtelijke relatie ontstaan tussen jouw vrouw en die andere gozer? Mijn gevoel zegt me van niet. Het is naderhand gestopt. Maar wat er wel is gebeurd. Op mijn 30ste kreeg ik mijn eerste kind. Prachtige jongen, vol met haar, alles. En even kijken. 30. Zeg maar ongeveer 3 jaar daarna zat ik op televisie een programma te kijken. En dat ging over de stoel. Die man gaat door Nederland heen met de stoel op zijn auto. En dan gaat hij bij mensen praten. En toen kwam hij bij iemand die helemaal geen familie had eigenlijk meer. Ook geen broers en zusters. En toen had hij een gesprek met deze man. En dat heeft me geraakt. Toen dacht ik, er moet een kind bij komen. En dat is ook gebeurd. En toen kreeg ik een dochter. Wat er is gebeurd na. Wat gebeurde er tijdens dat gesprek? Dus op de Het heeft me geraakt. Omdat wat was de inhoud van het gesprek? Het ging over alleen zijn. Dus dat je geen broers en zusters meer hebt in het leven. Snap je? Nooit gekend hebt. Je bent één als kind geboren. Daar ging het. En toen dacht ik, ja, maar dit ga ik mijn kind niet aandoen. Oh. Toen dacht ik van, daar moet iets bij. Snap je?
Dus toen kwam opeens mijn dochter eigenlijk. Die werd geboren na een paar jaar. En dat ging op een hele rare manier, die geboorte van haar. Want bij die geboorte van haar, zij is geboren, althans we hebben haar laten komen op 28 februari. Want anders zou ze 1 keer in de 5 jaar, zou ze dan zogezegd jarig zijn. Hè? Wat eigenlijk ook niet klopt achteraf, ben ik later ook achtergekomen. Want de maanden kloppen niet. Ja? Maar in ieder geval, die gynaecoloog, die was dus aan het opwekken. Met, ik weet niet, met middelen doen ze dat. Die weeën. Die weeën opwekken en zo. Nou, nog voordat hij dat deed, toen voelde ik al dat het kind al kwam. En hij had een koper draadje in een wokkel, had hij bij zich. En die wou hij hier bij die fontanel erin draaien, toen ze eruit kwam. Dus ik zeg tegen hem, ik zeg, waar is dat voor? Waarom wil je dat doen? Want ik weet, van vroeger, ik ben geboren in een familie waar ook heel veel kinderen zijn. En ik heb altijd die dingen meegemaakt. Daar hadden ze altijd over dat de fontanel is heel gevoelig, hè? Is heel dun, hè? Want de schedel nog niet dicht. En toen dacht ik, ja, maar iets klopt niet. Waarom moet hij dat erin draaien? En toen kreeg ik de boodschap, hij mag het niet doen. Maar ik wist nog niet waarom. Toen heb ik tegen hem gezegd, dat mag je niet doen. En toen is hij gestopt, heeft hij niet meer gedaan. Maar ik vond dat raar. Maar het is me altijd bijgebleven later. Maar in ieder geval, ze werd geboren. Ik kom dadelijk terug op dat wokkeltje. Dan ga ik je uitleggen wat dat wokkeltje is. Ze werd geboren. En op een gegeven ogenblik, 17 jaren zijn verstreken. Ze was een jaar of 17 geworden en alles. En in die tussentijd, na haar geboorte, heb ik geen seksueel contact meer met mijn partner gehad. Dat klinkt misschien heel raar, maar ik heb heel veel respect naar een vrouw toe. Want ik weet, na de bevalling kan een vrouw ook pijn hebben, of dat soort dingen, weet je. Dus ik accepteerde dat. Maar vervolgens, ik was ook bezig met mijn eigen dingen. Met die auto's bouwen, al die dingen buiten, weet je wel. Ik bedoel, ik deed mijn deur open en ik liep mijn garage in. Ja. Dus ik was ook bezig in mijn wereldje met mooie dingen doen. Snap je? Ja. Dus ik respecteerde dat. Maar vervolgens had ik heel niet in de gaten dat ik op een gegeven moment 1 jaar verder was, 2 jaar verder was. Dus pas op mijn 17 jaar daarna, toen werd ik 50. En toen gebeurde er iets met haar. Toen kreeg ze een psychose. Toen stond ze op 13 hoog op een flat om naar beneden te springen. En zij heeft ook een bepaalde gave van helderziendheid. Wat haar moeder ook had. Want haar moeder die deed dat ook. En bij de zigeuners ligt dat ook in de lijnen. Snap je? En zij had dat ook. Maar een oom van mij woonde in die flat op 5 hoog. Maar op 13 hoog woonde een vriendin van haar. En daar was ze op visite. En ik was aan het werk met die vriendin, haar man. Die kluste wel eens met mij. Weet je, schilderwerk en zo. En we waren op een klusje. En op een gegeven moment werd er gebeld naar die man. En toen hoor ik dat zijn vrouw zegt van, je mag niks tegen Veulin zeggen. Dus ik vraag hem, ik zeg, wat mag jij niet tegen mij zeggen? Toen zegt hij, ja, je vrouw zat bij ons en ze wil van het balkon afspringen. Niet mooi, zo'n ervaring. We zijn hier met Veulin, ik hoor hem net zeggen. En mijn vrouw was ook helderziende. Dus Veulin is helderziend. Zometeen meer van dit verhaal. Blijf kijken. Ze wilde van het balkon springen, Veulin. Klopt. En toen ging ik er naartoe. Ik heb het werk meteen gelaten. Ik ben weggegaan. Die mensen werden boos, want het werk was bijna klaar. Toen heb ik gezegd, weet je, ik ga eerst daar alles. En laat me eerst mijn dingen doen. Dan kom ik terug, maak ik het af. Maar die mensen hadden geen respect daarvoor. Toen dacht ik, weet je, laat maar. Zoek het maar uit. Ik hoef mijn geld niet. Dit is me meer waard dan het geld dat jullie me moeten betalen. Dus ik heb die hele klus gelaten zo.
Ik ben weggegaan. Later is het wel goed gekomen, want ze zijn ook gaan denken. Snap je? Want dit is belangrijker voor mij. Ja, ja. Dus ik ga naar die flatgebouw toe en alles. En ik kom daar en ja, ze wil springen en ze laat niet los. Ze kreeg haar niet weg daar. Maar haar nichtje, dus de dochtertje van haar zus, ze heeft maar 1 zus, en haar dochtertje is ze als baby is ze in haar handen gehad en grootgebracht. Ze ging altijd oppassen daar in huis. Ja. En toen dacht ik, weet je wat, ik ga die nichtje bellen. En toen heb ik haar opgebeld en toen is ze gekomen en zij is net zo lang aan het praten geweest met haar. En toen is ze over die reling teruggeklommen en toen is ze naar beneden gegaan. Maar toen zei ze tegen mij, er gaat iets met jou gebeuren, want ik zag bloed bij de deur liggen, beneden van die flat. Wie zei dat aan jou? En zei ze tegen mij. Wie zei dat tegen jou? Mijn partner toen. Ja. Ze zei, er gaat iets met jou gebeuren, want ik heb allemaal bloed gezien daar. Wat gebeurt er nu? Dus na een paar weken, of nee, na een paar dagen was het eigenlijk, na een paar dagen. Die oom van mij, die op 5 hoog woont, ging met pensioen. En ze hadden een afscheidsfeest voor hem. En hij komt thuis en hij valt dood daar. En hij stoot zijn hoofd op de grond en er lag bloed. Dus het was niet ik. Ze had gezien dat mijn oom is overleden. Precies voor de deur. Hij was bezig de deur open te doen van een flat. En hij valt op de grond. En hij slaat zijn hoofd op die dingen. En zijn allemaal bloed lag precies voor de deur daar. Maar zij dacht dat ik het was. Ja, leek je op die oom? Nee, ik leek niet op hem. Maar voor haar gevoelens was ik er dan. Snap je wat ik bedoel? Maar goed, in ieder geval, ze kwam naar beneden. En toen begon het chaos te worden natuurlijk. Want toen moesten we een plek voor haar zoeken, want ze was in een psychose geraakt. En ze begon alleen maar Engels te praten. Ze is nooit naar school geweest. Want zigeuners werden verstoten van school. Ze werden gediscrimineerd. Hè? Want het waren dieven en bla bla bla. Weet je wel. Dus ze heeft lagere school even misschien 3-4 jaartjes gehad. En voor de rest werd ze altijd weggepest eigenlijk. Hè? Zigeuners worden weggepest. En toen op een gegeven ogenblik. Toen moest ze natuurlijk een plek hebben. Om opgevangen te worden. Om geholpen te worden. Nou, toen ben ik 10 dagen... ben ik wezen reizen door Nederland heen, overal naartoe. Ze zat achter in de auto met haar nichtje en zo. Ze deed de deur open onder het rijden om eruit te springen. Ze heeft allerlei dingen geprobeerd om zelfmoord te plegen. Maar in ieder geval, uiteindelijk werd ze dan opgenomen. En in Amstelveen, op een gegeven moment kreeg ze een plek na 10 dagen overal heen te zijn geweest in Nederland. En ja, ik had die 2 kinderen natuurlijk nog, waar ik ook naar moest kijken. Dus ik moest en haar in de gaten houden en mijn kinderen in de gaten houden. Want ja, die zien ook wat er gebeurt natuurlijk. Hè? Ja. Plus in die periode had ik net een nieuwe woning gekocht. Oké. En we waren gaan kijken. Dus na die psychose, hè. Dus toen ging het wat beter met haar, mocht ze naar huis. Maar dan moest ze zich 's avonds weer melden, toch? Overdag mocht ze naar huis en 's avonds moest ze weer terug. En dan nam ik er mee om naar het huis te kijken. Ze waren aan het bouwen, alles en zo. Maar ik verbleef toen bij mijn broertje in huis. Met mijn gezin. Waarom? Omdat mijn woning die ik had gekocht, die had ik gewoon binnen een uur verkocht. En toen zei die makelaar, ja, heb je wel een plek? Toen zei ik, ja, ik kan tijdelijk even bij mijn broertje. Weet je? Maar het zou 6 maanden duren. Maar uiteindelijk heeft het een jaar geduurd. Want die bouw werd ook opgeschort van mijn woning. Ja, dus al die dingen vielen achter elkaar, weet je. En die kinderen werden ook gestrest, weet je. Want we wonen in een kleine ruimte met z'n allen, weet je. Dus iedereen was een beetje gestrest geraakt. Maar ik had die verantwoording op mij genomen. En ik bleef maar doorgaan, weet je. Ik moet wat doen, hè. Ja. En Maar waren er veel strubbelingen dan in die relatie? Want 17 jaar geen intimiteit meer na de geboorte van jullie dochter. Dat is barbaars, man. Is te gek voor woorden. Ja, maar dat werkte niet in mijn hoofd. Ik dacht daar niet eens meer aan. Dat was niet belangrijk voor mij. Oh. Snap je? Ik had het heel niet door. Ik hou van haar.
Ja. Die liefde is niet belangrijk. Die seks valt weg. Die is niet belangrijk. Die liefde overwint alles gewoon. Je bent gewoon... Ja, hoe moet ik het zeggen? Ik had een mooi leven. Ik deed alles wat ik wou en alles. Maar die seks was op een gegeven moment niet belangrijk meer voor mij. Maar ik vond het wel raar dat als ik tegen haar aankwam in bed of zo, dan zei ze, ja, je bent ziekelijk. Weet je? Maar op een gegeven ogenblik ga je ook denken dat het zo is. Ja? Op dat moment, hè? Ja. Dus, maar op een gegeven moment, weet je denkt er niet meer aan, je doet je mooie dingen. Ik ben met die auto's bezig en alles. Op een gegeven moment ging ik klassieke auto's kopen, restaureren, al die dingen. Dus ik was heel intensief, eigenlijk alleen bezig. Ja. Maar zij had ook haar vrije leven. Maar als er wat was in de familie, wij waren altijd samen. We gingen samen op vakantie, we gingen samen naar familiefeesten, alle dingen. Dus ik had zoiets van, ja, weet je, we leven gelukkig. Ja. Maar eigenlijk hield ik mezelf voor de gek, hè. Ja. Liefde was voor mij blind, hè. Ja. En later, op spiritueel niveau, jullie kunnen het opzoeken. Wanneer iemand zijn blinde darm verliest, dan heeft hij zichzelf verblind. Dit gaat verder, hè. Want wanneer iemand zijn blinde darm verliest, heeft hij zichzelf verblind. Juist. En dat spreekwoord, liefde is blind, is ook letterlijk zo. Geloof dat van mij. Ja, liefde is blind. Ja, of maakt blind, sorry. Liefde maakt blind, hè. Ja, dus dat is ook letterlijk zo. Ja, want op mijn 50ste is iets met mij gebeurd. Dat monniken, goeroes, weet ik veel allemaal wat er allemaal, geven hun hele leven om te mediteren, om die arising in het lichaam te krijgen, om die onvoorwaardelijke liefde te ervaren. Ze noemen het ook wel eens Kundalini arising. Ze hebben verschillende namen in ieder geval. Maar ik noem het gewoon onvoorwaardelijke liefde, wat in onszelf zit. En toen op mijn 50ste, precies op mijn 50, daarvoor gingen we wel eens naar spiritueel beurzen en dingen. En mijn zoon was net een jaartje oud, of 9 maanden oud was hij. Ja. En toen gingen we naar een spiritueel beurs. En toen riep een vrouw me, die ook zeg maar dingen doet, hè? Medium. Ze riep mij en toen zegt ze, is dat jouw vrouw en je kind? Toen zei ik ja. Toen zei ze, heeft jouw vrouw een vlinder op haar schouder? Toen zei ik ja, dat klopt. Toen zei ze tegen mij, voor haar 50ste gaat ze jou verlaten, want ze wil vrijheid hebben. Snap je? Voor haar 50ste gaat ze jou verlaten, want ze wil vrijheid hebben. Ja, maar zij en ik scheelden 1 jaartje. Maar ik werd 50 en die psychose is gekomen in die periode ervoor. En op haar 49ste, dus net een jaar ervoor, en op haar 49ste, in die psychose toestand, ging ze een advocatenbureau bellen. En die mensen, die horen aan haar praten en zo van, hé, iets klopt niet met die vrouw. Dus toen gingen ze mij bellen. En ik was aan mijn werk. Dus ik krijg zo te horen, advocatenbureau, die en die, bla bla bla. Is die en die mevrouw, is dat uw partner? Ik zeg, ja, dat klopt. Is ze ziek of zo? Toen zei ik, hoezo? Toen zegt ze, ja, wij horen aan haar praten dat er iets met haar aan de hand is. Iets klopt niet, maar zij heeft een aanvraag ingediend voor een scheiding. Dus toen ik dat hoorde, bleef ik heel kalm. Toen zei ik, oh, dankjewel voor het telefoontje dat u mij dat vertelt. Ja. Dus ik heb het zo gelaten. Ik ben meteen gestopt met werken. Ik heb mijn auto gepakt, ik ben naar huis gereden. En toen zaten we al in het nieuwe huis. En ze zat aan een hele lange tafel. Maar je weet toch, ik moet een beetje stoer doen toch, weet je. Je kent het al. Je denkt, ik ga het nou een beetje... Maar ik kom binnenlopen en ik zeg tegen haar, ik zeg zo. Ik zeg, wat ben je aan het doen? En ze keek me aan en ze schrok. En ze zat achter die laptop, hè. En ze schrok. Toen zei ik, geef niet hoor. Ik zeg, kom schat, stap in de auto, we gaan het meteen regelen. Het was alsof een kind een lolly kreeg.
Snap je wat ik bedoel? Ja. Ik zeg, maakt niet uit, kom. Ga in de auto zitten, we gaan het meteen regelen. Ik ben naar rechtshulp gereden. Ik zeg, ondertussen krijg ik berichten. Hè? Dus ik ben aan het channelen. Ik krijg berichten. Ik moet een advocaat, medium, een mediaar advocaat zoeken, een vrouwelijke. Het moest een vrouw zijn. En ze moest mediator zijn en advocaat zijn. Oké. En toen op een gegeven moment, toen inderdaad, maar ik wist niet wat mediator was, wist ik veel. Maar er was een nieuwe wetgeving gekomen dat bij scheidingen, dat er een tussenpersoon moet komen om het convenant op te zetten voor je kinderen. En alles. Weet je, maar ze proberen eigenlijk, wat ze proberen te doen, is het geen zin bij elkaar te houden dat je niet gaat scheiden. Ja. Snap je? Ja. Maar dit moest gebeuren natuurlijk. Ja, dus op een gegeven ogenblik, toen vonden we ook dus die vrouw gelijk na een dag. Ik ga je wat vertellen, hè. Deze mensen hebben nog nooit zoiets meegemaakt op het advocatenbureau. We gingen hand in hand naar buiten en zij ging gewoon lachen. En ze zegt, die mensen sporen niet, zeggen ze. Weet je, omdat ze vonden het raar. Ja. Dat we heel makkelijk waren. Gewoon binnen een paar uurtjes was alles geregeld. Convenant was opgesteld, alles was opgesteld. Eén kind ging bij haar, mijn jongste. Want anders zou ze geen huis krijgen. En die zoon kwam bij mij. Dus we hadden het verdeeld. Ja, en we woonden vlakbij. Snap je? Maar nu moest ze nog een huis krijgen. Hè? Dus ze moest nog een halfjaartje bij mij inwonen. Ja. Nou, dus op een gegeven moment, die aanvraag gaat naar de rechtbank. Wat gebeurt er nu? Die aanvraag komt bij de rechtbank de volgende dag. En de telefoon gaat bij mij. Verlin, wat hoor ik nu? Wat is er aan de hand? Je gaat scheiden, maar ik heb niemand gezegd, hè? Zelfs mijn broertje bij wie ik inwoonde toen, heb ik niet gezegd. Mijn moeder niet, mijn moeder was toen in Suriname. Niemand, mijn broers, zusters, niemand wist dat ik ging scheiden. Want het ging gewoon spontaan. Ik kwam thuis en ik zeg, kom, we gaan het regelen. Dus niemand weet het. Ja, toch? Dus wij alles gedaan. Wat blijkt nu? Mijn stiefmoeder, haar jongste zusje, ik wist niet, ze werkt bij de rechtbank. En zij moet het afstempelen. Ja. Die rechter krijgt het niet eens te zien, hè. Dus dat is ook zoiets. Maar ze had zo'n stapel liggen. En ze krijgt die brief binnen. Dus eigenlijk zou ik gewoon onderin komen. En ze moest eerst die stapel. Ze heeft meteen afgestempeld. Ik heb haar precies verteld wat er is gebeurd. Ze heeft het afgestempeld. Volgende dag komt het bij die advocaat. En die vrouw kijkt me aan. Want die vrouw had gezegd, het gaat een paar maanden duren. Zo. Dus binnen een week was ik gescheiden. Binnen een week was ik gescheiden. Ja? Zij blij. Ik ook blij. Want weet je, dan gaat er ook een bepaalde energie van je lichaam af. Die stress, die spanning. Weet je, ik wil het geregeld hebben, toch? Alles ging eraf. Oké. Vervolgens moest je bij mij nog een half jaar inwonen. Ja. Nou, wat gebeurt er? Ik had een ticket geboekt naar Suriname om hier te komen relaxen. Want ja, ik was toch al gescheiden, dus ja. Ja. Dus ik denk, ik ga bij mijn moeder, weet je, ze woont 5e rijweg, is allemaal bos daar, brulaap heb je daar. En ik vind het geweldig om in die natuur te zijn. Ja. Dus ik dacht, weet je, ik ga lekker daar. Zit ik daar, madame is boos dat ik weg ben. Ja, weet je wel. Toen was je hier in Ik zeg, maar Suriname. we zijn toch gescheiden? Ja. Ja, ik zeg, wat is je probleem? Ja. Is toch wat je wou? Ja. Nou, hoezo mis je me nu opeens? Weet je? Ik weet wel hoe dat komt. Ja, ja, Snap je? Maar het ging nog dieper. En daar ben ik later achter gekomen. Maar in ieder geval, dat gebeurde er. Dus vervolgens, ik zit daar buiten. Ik was net 1 dag daar. Komt een vogeltje naar me toe. Een wilde vogel. En die komt en die gaat bij mijn voet zitten. En die pikt op mijn voet. En ik kijk en ik zie dat vogeltje zitten. En die blijft de hele tijd met zijn kopje zo tegen mijn voeten aan. Ik dacht, jij bent mijn energie aan het opnemen. Mijn verdriet, mijn pijn. Om los te laten. Snap je? Dat was in Suriname. Ja. Ja. En ik voelde gewoon dat hij eigenlijk mijn verdriet aan het opnemen was. Zo. Want
een wilde vogel komt niet zomaar tegen je lichaam aan. Snap je? Hij kwam mij eigenlijk een soort van troost brengen. Maar naar mijn idee, want vogels kunnen dat ook, hè, ze kunnen zoals een hond dat kan doen of een kat dat kan doen, had ik het gevoel van, deze vogel komt mij energie een beetje reinigen. Weet je, mijn verdriet opnemen, al die dingen loslaten. Weet je, omdat wij ook één zijn met de moeder natuur. Hè? En dieren voelen ons aan, maar wij voelen ook dieren aan. Alleen, ja, soms stoten we energie af omdat we het niet kennen. Hè? Maar ik herken dat wel natuurlijk, hè? Want ik heb ook een verbintenis met dieren. Ja, en soms werk ik ook op afstand met dieren. Ja? Oh. Ja, dus van de week nog trouwens heb ik een hond geholpen in de Anniestraat. En laat een nicht van mij nou ook daar aanwezig zijn. Omdat die woning is van een nicht van mij en haar dochter was daar aanwezig. En zij hebben een hond en ik zag ze. Maar die hond kan niet poepen, zeg maar. Het is een jonge hond. En toen voelde ik dat hij trauma had. Toen hij eruit kwam, heeft hij trauma gehad. Snap je? En ik herkende dat omdat ik dat ook heb gehad toen ik werd geboren. Ben ik met de navelstreng om mijn nek heen geboren. Dus toen ze me eruit haalden, werd ik helemaal blauw. Toen hebben ze me terug moeten zetten, navelstreng om me heen moeten halen. En zo werd ik geboren. Snap je? Dus ik herkende dat meteen. Dus ik wist ook wat die hond ervaren. Ja? Dus toen heb ik die hond ook geholpen. Weet je, ik heb die energie uit me genomen, losgelaten. Die stress, die spanning, die trauma verwijderd eigenlijk. Hè? Zodat hij dadelijk over een paar dagen, want het fysieke lichaam moet het te gaan verwerken nu. Dat duurt een paar dagen. Zodat kan hij weer gewoon normaal zijn ontlasting hebben zonder angsten. Want het is een hond die net een paar maanden oud is. Ja. En nu weer in Nederland aangekomen. Ja. En vervolgens ging ik terug naar Nederland. Na een maandje. En ja, mijn partner natuurlijk, die is nog in huis, want die zit op een woning te wachten en alles. En ik had mij was al verteld, het zou 6 maanden duren. Is ook precies op de laatste dag van die 6 maanden gebeurd, kreeg ze haar woning. Ja? In die tussentijd verbleef ze natuurlijk bij mij. En wij sliepen nog op 1 bed. Weet je? En vervolgens, wat gebeurt er? Na een paar dagen was het net of iemand benzine over me heen had gegooid en me in brand had gestoken. Ik werd net of mijn hele lichaam aan het verbranden was. En toen schrok ik wakker. En toen ben ik omgedraaid. Toen ben ik aan de andere kant gaan liggen met mijn hoofd. Aan het voeteind. En na een paar minuten had ik weer hetzelfde. Toen dacht ik, nee, iets klopt niet. Weet je? Toen ben ik beneden gegaan, ben ik op de bank gaan slapen. Vervolgens komt zij naar beneden, zegt ze, waarom slaap je hier? Ik zeg, ja, we zijn toch gescheiden? Ik zeg, ik kan niet naast jou liggen, maar ik heb haar niet verteld van wat ik heb ervaren naast haar. Weet je, dus toen ben ik beneden gaan slapen. Nou, uiteindelijk is ze naar boven gegaan, ze is gaan slapen. Maar ja, toen de volgende dag vertrouwde ik het niet meer. Toen dacht ik, weet je wat, om haar gerust te stellen, ga ik in die slaapkamer op diezelfde verdieping. Daarnaast ga ik slapen. Dus ik zeg tegen haar, slaap jij maar hier, ik slaap hiernaast. Als er wat is, ik ben hiernaast. Weet je wel? Nou, dat was oké. Nou, dus ik ging slapen daar en alles. Maar op een gegeven moment, toen dacht ik, ja, ik hoorde haar elke keer 's nachts ging ze naar beneden rommelen in die keukenkassen. En ik hoorde dat ze met bestek rommelt, hè. En alles. Dus ik dacht, dadelijk pak ze een mes en je weet niet. In je slaap. In die psychose toestand wat ze doet, hè. Ja. Weet je, want psychose is eigenlijk overgevoeligheid van jezelf. En het gekke is, ik heb haar altijd gezegd van zoek hulp in het spirituele, want je weet niet te handelen jouw gaves. Hè? Dus ze krijgt vrije prikkelingen en dingen. Hè? Dus op een gegeven moment krijgt ze allerlei entiteiten die er een hoop gekke dingen zeggen. Weet je, toen dacht ik, weet je wat, ik ga een slot zetten. Dus ik heb zo'n toiletslot heb ik op die slaapkamerdeur gezet met een blinde schild aan de buiten. Zo ze kan dan niet zien dat die op slot is. Niet gek lang geleden hebben we zo'n situatie gehad in Suriname, toch? Het klopt. In Kommerwijnen. Het klopt. En het is een familielid van een nicht van mij. Bij wie het is gebeurd. En
zij woont ook in Nederland. En toen heb ik haar meteen uitgelegd hoe het is gekomen, waarom het zover is gekomen. Deze man heeft hulp gezocht ook en hij kreeg niet de goede hulp. Op een gegeven moment ging hij naar de kerk voor hulp. De kerk heeft hem weggehaald. Waarom? Kerken doen die dingen niet, ze durven dat niet. En ik weet het, want ik haal ook negatieve energie weg bij mensen en over de hele wereld. Ik krijg visioenen en dan moet ik een ticket boeken. En die boek ik gewoon blindelings, zoals nu ben ik ook hier. Ik ben niet zomaar hier naar Suriname gekomen. Want er zijn andere landen waar ik naartoe kan gaan. Maar ik ben hier gestuurd. Ik krijg die opdracht, ik moet een ticket kopen. Het moet op een zondag geboekt worden, geloof mij. Ik heb heel veel dingen gekeken. Ik heb een reisbureau laten kijken voor mijn vertrek op zondag. Maar het moest gekoppeld zijn aan een vlucht naar Aruba ook. Dus ik ben 2 weken hier. Hierna moet ik naar Aruba gaan om ook daar weer spiritueel werk te gaan doen. En het moet zodanig gekoppeld zijn dat het aan elkaar sluit. En uiteindelijk, toen inderdaad, was er een vlucht op 18 januari, zondag vertrekken. 2 weken Suriname. Vervolgens kom ik terug van Aruba hier naartoe. En ik heb meteen mijn doorvlucht, als ik zeg maar op de luchthaven hier kom, heb ik meteen een doorvlucht terug naar Nederland. Dus je moet goed luisteren wat het universum jou vertelt. Je hebt christenen, boeddhisten, moslims, aanhangers van het Winti-geloof. Ja. Waar plaats je jezelf? Ik heb met ze allemaal te maken. Bij mij thuis komen Chinezen, Creolen, Indianen, Hindustanen, van alles. Joden, alles zit in mijn bloed. Ja, al deze mensen, hun religie moet ik respecteren. Want wanneer deze mensen komen om hulp bij mij, staat hun familie al in mijn woonkamer. Die staan er al. Die zitten al te wachten, want ze weten van, deze gaat geholpen worden. Wat ik ook heb gemerkt is dat we hebben een spirituele groep, een spirituele familie. Met wie we continu gewisseld hebben qua ervaringen hier binnen deze matrix, het aardse. Ja? En zij die vastlopen nu, we zijn nu juist in deze eeuw gekomen om familiestukken op te lossen, bepaalde van ons uit de familie zijn gekomen om familiestukken op te lossen, trauma's op te lossen, dat soort dingen. Dus schoonmaken, verlichten. Ja? En deze voorouderen van diegene kijken allemaal mee, want ze zijn heel trots. Want ik zeg altijd tegen mijn leerlingen, de aarde is de universiteit van het universum. Ja? Er zijn heel veel zielen die hier graag willen komen, maar er zijn ook een heleboel die zeggen, jullie zijn gek, wat gaan jullie daar doen? Alleen maar trauma, ellende, oorlogen, dat soort dingen. Daarom zeggen we are the diehards. Wij zijn diegenen die avontuurlijk zijn en datgene willen gaan doen wat ons leuk lijkt. Ja, is net als wanneer je sommige geschiedenisboeken lezen. Weet je, ze gaan die plaatsen opzoeken vanuit geschiedenisboeken. Wij doen exact hetzelfde, maar alleen, ja, alles bevindt zich hier in deze matrix. Ja. Zo moet je het een beetje zien, hè? Dus het is, ik zeg ook vaak tegen jongeren, zeg ik altijd, het is die PlayStation game die je speelt. Je zoekt je avatar uit, hè? Je gaat hem uitzoeken. Oh, zo wil ik eruit zien in dat spel. Ja, want het is een spel hier. Het is een filmset. En dan kies je dat uit en dan kan je levels halen. Snap je? Je kunt jezelf oplevelen. Oplevelen. Vullen. Uiteindelijk is je, want ik kom daarop terug, je partner, je toenmalige partner, uit huis gegaan. Ze heeft een ander huis gevonden. Klopt, ik heb haar geholpen. Ik had een groot erf hier vlak bij mijn moeder, een hoekkavel, want ik hou van hoekkavels. En ik had een hoekkavel hier, ik zou bouwen daar. Ik heb een stichting opgezet, gekoppeld aan een bedrijf, om jongeren van straat af te halen, die geen diploma's, niks hebben, maar wel 2 rechterhanden, gouden handen. Dat was mijn doelstelling. Ik wou hun ook een plek in de maatschappij geven, zodat zij ook zichzelf waardig voelen en dat ze er ook mogen zijn.
Want niet alleen wij mogen hier zijn. We Ja. mogen er ook. En daar mocht zij komen wonen. Nee, mijn dochter zou hier meekomen naar Suriname. En zij zou boven wonen samen met mij. Beneden zou een winkelpand zijn, die zou ik verhuren. Ja, om de kosten te dekken. En dan had ik mijn bedrijf aan de achterkant. En de scholing, zeg maar. Maar met die partner heb je geen contact meer? Met mijn Je ex-partner? ex-partner, ja. Nee. Hoe is het verder met vanaf haar die dag, verlopen? Vanaf die dag. Het volgende is gebeurd. Dat grond, wat gebeurde dan na die scheiding? Kreeg ik binnen. Ik had een container gekocht, alles, mijn hele spullen zat erin. En mijn zuster en mijn dochter en ik stonden op het punt te vertrekken naar Suriname. En het was op een vrijdag en toen kreeg ik een visioen. En ik had Bosjebrug niet gezien, die was net gebouwd. En die had ik nog niet gezien. En ik zag mezelf boven op die brug. En ik sprong naar beneden. Maar ik denk, ik kan zwemmen, want ik hou van zwemmen. Als kind zijnde was ik overal in het water. Toen dacht ik gaat toch niets met me gebeuren. Maar toen zag ik opeens grote banden en netten. Toen dacht ik, als ik hierop kom, ga ik dood. Toen heb ik mezelf in de lucht opzij gegooid. En vlak voordat ik het water raakte, werd ik wakker. Ik heb meteen mijn moeder opgebeld. Ik zei, mam, ik kom niet meer naar Suriname. Gaat niet meer door. En mijn moeder schrok natuurlijk. Die was in shock. Die dacht, een van mijn kinderen komt lekker dicht bij me wonen. Ja. Ik zeg, mam, dat en dat is met me gebeurd. Toen zei ze, je hebt gelijk. Je mag hier niet komen. En toen is het vrijdag gebeurd. Op zondag krijgt mijn moeder bezoek hier. Een nicht van haar komt er opzoeken. En ze vertelt het verhaal aan mijn nicht. En ze loopt met mijn nicht naar het erf van mij. En ze steekt een bord erin te koop. En dan komt een man met een voorwieldraaiauto aanrijden met zijn gezin. En hij ziet dat. En hij zegt, oh mevrouw, gaat dat te koop en zo. En hij belt me op en het is verkocht. En dat geld wat ik ervoor heb gehad, was precies het geld om mijn partner in Nederland uit te kopen. Want we hadden samen die woning gekocht. Hè? En we zijn nu gescheiden. Maar die woning heb ik casco gekocht. Dus ik zou alles zelf doen. Gelukkig had ik niet veel gedaan. Dus toen die waarde werd ingeschat van die woning, was het op €40.000 meer. Ja? Dus ik moest haar uitkopen voor €20.000. Dat was precies het geld wat ik voor dat erf heb gekregen. En toen heb ik haar niet al het geld gegeven, want zij, omdat ze ziek is, gaat ze in een sociale dienst. Hè? Dan pakken ze al het geld. Toen heb ik tegen haar gezegd, alles wat je nodig hebt, koop alles nieuw voor het huis. Dan betaal ik alles. Dus zij bestelde het alles, die bonnen kwamen, ik betaal het. Weet je, maar ik betaalde cash, hè. Niks met de bank. Ja. En toen uiteindelijk, bleef nog €5.000 over. En ik was in de supermarkt bij mij en een kennis van ons, dus een broertje eigenlijk, of nee, een zwager van haar zus, die met zijn vrouw kwam in de supermarkt en die zegt tegen mij dat zij aan het vertellen was binnen haar vriendenkring dat ik haar heb opgelicht. Want ze krijgt nog €5.000 van mij. Maar zij snapt niet, want ik heb tegen haar gezegd, zodra je wat nodig hebt, zeg het mij. Ik zeg, want je mag maar tot €5.000 hebben op je bankrekening. Alles wat erboven is, pakken ze van je af, want je leeft eigenlijk van overheidsgelden, toch? Van de uitkering, toch? Snap je? Maar ik doe het ten goede voor haar, hè? Ja. Maar toen ben ik zo boos geworden. Ben ik thuis gekomen, heb ik die hele €5.000 op haar rekening gemaakt. En wat is gebeurd? Ze hebben het meteen weggehaald. En ze heeft het niet teruggekregen. Nou ja, ze krijgen een uitkering, hè? Pijnlijk, pijnlijk, pijnlijk. Ja, maar het is toch eigen schuld, dikke bult. Eigen schuld, dikke bult. Er is nog een beetje met Furlin. Ja. En ik wil het horen, want Furlin is ergens gestopt. Welke leeftijd was dat? Ik weet... 50. Ja toch? Er is nog een beetje. Blijf waar je bent. Dit is Libitori. Ja. Nee, Deborah. Tel af, Deborah. Furlin. En zo is dat gegaan. Jammer, die €5.000 zou ze anders besteed kunnen hebben.
Met vakantie of weet ik veel wat, daar had ik er betaald voor, toch? Als andere mensen dingen voor haar betalen, dat mag wel. Maar ze mag het niet in mijn eigen bezit hebben. Begrijp je? Ja. Dus vandaar. Op een gegeven ogenblik gingen we een paar maanden voorbij. En toen kreeg ik de schuld dat ik die 5.000 van mijn rekening, of haar rekening had afgehaald. Terwijl ik haar rekening niet heb. Ik kan het er niet afhalen, ze heeft haar eigen bankrekening. Dus ze had de boodschap aan haar zoon meegegeven, aan onze zoon. Dus mijn zoon die komt thuis, die zegt, pap, wat is gebeurd? Want mama klaagt dat er was 5.000 euro op haar rekening en het is weg. En toen heb ik hem gezegd van luister, dat en dat is gebeurd. Ik ging naar de supermarkt en ik hoorde leugens worden verspreid over mij. Dat ik haar heb opgelicht. Ik zeg, maar ik heb je hele moederhuis gedaan. Ik heb geschilderd, ik heb alles gedaan. En ja, waar die 5.000 is, dat heb ik er gezegd. Ik zeg, de overheid neemt het in beslag. Want je krijgt een uitkering. Ja. Dus ik heb hem laten zien. Ik zeg, kijk, ik heb het overboek, alles. Weet je, dus toen heeft hij dat doorgegeven. Toen heb ik nooit meer wat gehoord. Ja. En toen gingen jullie vreedzaam uit elkaar. We zijn sowieso vreedzaam uit elkaar gegaan. Alleen, ik ben erachter gekomen dat... Ik kreeg eerst die onvoorwaardelijke liefde op mijn 50ste. Onvoorwaardelijke liefde. Ik stond op een ochtend op. En ik voelde het helemaal door mijn lichaam heen gaan. Alsof mijn hele lichaam één grote energiebol was. Dus dat lichaam bestond niet meer. Ik was gewoon één grote lichtbol. Licht, alleen maar licht. En dat was zo overweldigend dat de eerste week dat ik naar mijn werk ging, ik hoefde niet meer te eten, niet meer te drinken. Ik hoefde niks. Ik kon gewoon van dat licht leven. Onvoorwaardelijk liefde. En wat gebeurde die ochtend dat ik het kreeg, gaat de telefoon uit Amerika. Ik had een hele goede connectie met mijn zus. En als haar wat gebeurde in Amerika, voelde ik het. En nu voelde ze dat er ook iets met mij aan de hand was. En ze belt me op. Het was 5 uur in de ochtend. En ik neem op. Ik zeg, Ker, het is 5 uur in de ochtend. Waarom bel je me? Toen zegt ze, wat is er aan de hand? Ik zeg, Ker, ik kan niet praten nu. Ik zeg, want het is die onvoorwaardelijke liefde. Die is zo overweldigend, zo mooi. Dit is wat mensen moeten alles hun hele leven voor geven om dat mee te maken. Maar dit is zo overweldigend. Ik weet het niet. Maar toen zei ze, broer, ik voel je helemaal hier. Ik voel het door de telefoon helemaal hier. En ik ga naar mijn werk en ik stop bij stoplichten. Dieren kijken naar me in de auto, honden en dingen. Ze zei, alsof ze echt het licht van mij zien. De meest chagrijnige mensen in de auto beginnen te lachen naar mij. Kinderen beginnen te lachen naar mij. Alles. Maar ik ben aan mijn werk, maar met die energie kan ik niet mijn werk... Ik wou gelijk stoppen met werken. Ik kan niet werken. Ik heb een eigen bedrijf, maar ik wou niks meer doen. Ik wou alleen maar van dat moment genieten en alles. En toen ben ik thuis gekomen. Heb ik me opgesloten in mijn huis. Ik heb alleen maar gewoon dagenlang, misschien 7, 8 dagen lang achter me gehuild van dankbaarheid, liefde. Ik weet het niet. Alle energieën gingen door me heen van dankbaarheid. En ja, ik weet niet hoe ik het moet uitleggen. Dat is zo'n overweldigend gevoel. Dat op een gegeven moment... ik heb een zus die vlakbij me woont. Ze had net een babytje gekregen, een meisje. En ik had het heel moeilijk na die scheiding. En zodra ik op vrijdag naar mijn werk bij haar kwam... en zij zag me... was alles weg. Ik zag die baby en zij bracht iets in mijn leven. Ze maakte me blij. Zodra ze me zag, begon ze te lachen. En dan voelde ik niks meer, was mijn verdriet, alles weg. En toen kreeg ik die onvoorwaardelijke liefde. En dat ging nog meer ging het erop in. En toen op een gegeven ogenblik belde mijn zus aan op vrijdag, want ze miste me al 2 vrijdagen. En toen zegt ze, broer, wat is er met jou aan de hand?
je bent helemaal mager geworden, alles. Ik zeg, nee zus, ik zeg, dat en dat is met me gebeurd. Maar ze denkt, nou ja, het zal wel. Ze weet, ik kan haar niet uitleggen, want ze heeft geen begrip daarvoor, weet je. Ze is niet ready daarvoor, ze snapt dat niet. Toen is ze gauw eten van maken. Niet 1 portie, 2 porties. Ze zei, je moet gaan eten. Ik zei, nee, ik hoef niet meer te eten, niks. Wat ik voel, ik heb geen voedsel nodig, geen drinken, niks nodig. Ik leefde al 2 weken zo. En toen zeg ik tegen haar, maak je niet druk, het komt goed met je broer. Ik zeg, maar laat me even tot mezelf komen. En toen ze wegging, toen ging ik in gebed en toen vroeg ik, alsjeblieft, kun je het verminderen voor mij? Die liefde was je te veel. Ja. Ik was nog niet ready voor. En ik denk dat niemand op deze wereld er ook echt ready voor is. Wanneer je dat gaat beleven, moet je er klaar voor zijn. Snap je? Je moet, maar hoe kan je er klaar voor zijn als je niet eens weet hoe het echt voelt? Snap je mij? Ja? Dus ik heb het ervaren, ik weet wat liefde is. Soms hoor ik ook mensen praten. Ik wist ook al heel jong, ik ga alleen maar vrouwen op mijn pad krijgen. Met problemen en kinderen. Zo, ik heb ook certificaten gehaald daarvoor dat ik kinderen mag begeleiden en kinderen mag helpen. Dat moest ik doen. Ik werd gezonden. Ik heb ook bepaalde diploma's moeten halen in het spirituele om bepaalde dingen te doen. Want in Nederland, als je dat niet hebt, dan zien ze je als een soort van, hoe moet ik het zeggen, nep. Hè? Dus je bent dan met valse dingen bezig. Een pseudo-helderziende. Ja. Of een pseudo-medium. Ik heb een bord, medium, ik ben officieel medium. Ja? Ik heb een nummer, ik sta ingeschreven bij een vereniging die achter mij staat voor wat ik doe. Ja? En als je dat niet doet, dan zien ze je als iemand die maar wat doet. Hè? Ja. Dus je bent medium en niet helderziend, of allebei? Nee, bij mij, kijk, ik krijg vrouwen bij mij die kunnen zien zoals ik jou zie. Die zien de tijdlijnen gewoon naast ons. Zij zien ook wat er doorheen loopt. Door die ruimte hier, ja, ik weet, daar zitten hier 2 Grace nu. Die zitten mee te luisteren. Maar die zie jij niet, maar ik zie ze wel. Ja? Zij horen en luisteren wat wij bepraten. Want hun leren er ook van wat wij doen. Ja? Dus zij op de hogere spirituele lijnen, ja, waar wij ook vandaan komen, officieel. Zij leren ook van ons. Ja? Wij zijn hier om dingen te leren, maar op hogere tijdlijnen, zij leren ook hoe wij handelen. Waarom doe je die domme dingen? Ik zeg altijd, we doen niks fout of goed, hè? We kunnen alleen domme dingen doen. Heb je ooit iemand horen zeggen, man, vullen is hocus pocus? Klopt. Ik heb het in mijn eigen familiekringen. Ik heb in principe, ik hou zielsveel van mijn familie. Ik heb het zo ook 100.000 keer. Soms krijg ik iets in me op. En dan moet ik bij iemand, als ik het in me krijg, dan moet ik het ook meteen doen. Zo kan ik zomaar spontaan mijn telefoon pakken. En ik stuur iedereen een bericht van, ik hou van jullie. En dat komt gewoon in me op. Dit is een mooie uitsmijter. Ja. Iedereen krijgt een bericht met, ik hou van jullie. Klopt. Veulen, dank je wel. Het is je eerste keer. Hopelijk maak je weer eens wat tijd vrij om bij ons aan te schuiven. Ik heb heel veel te vertellen, want we zijn er ook niet aan toegekomen om eigenlijk de jeugd hier in Suriname op het ogenblik, die zijn ook aan het ontwaken. En zij krijgen ook allemaal te maken met families en dat soort dingen, waardoor ze hun keelchakra dichtgooien. Ja? Ze kunnen niet praten omdat ze angst hebben voor hun uitspraken die ze doen en dan raar en gek gevonden worden. Ook door hun vriendenkring en alles. Hier in Suriname leven ze nog ver achter. Ja? Maar onthoud één ding goed, en dat is voor de jeugd bedoeld van Suriname, wat ik hier nu ga zeggen. Specifiek dat, want ik hou zielsveel ook van jullie, want ik weet. Oké, Furlin. Medium Furlin. Jij zou hem misschien helderziende noemen. Maar geloof me, die man heeft een heleboel te vertellen. Maar deze keer hebben we dit gebracht voor je. En dan nog is het een mondvol geworden. Sorry voor die interruptie. Maar dat zou wel even moeten. Dit soort verhalen, als je meer wil weten,
Ja, hij heeft de website simian5d.com. Kun je bezoeken. En dan komt dat wel voor elkaar. Een beetje creepy lijkt het me nog. No, hij weet wel waar hij over praat. Dus dat is hem. Maar beste aardige man. Ik heb bijna geen enkele vraag gesteld. Ik heb weinig vragen gesteld. Hij sprak aan één stuk door. Eigenlijk is dit mijn makkelijkste gesprek geworden. Zou je het noemen interview? Dan maar. 5 vragen? Nog geen 10. No. Dit, ik weet zeker. Je mag gaan tellen. Tel alle Libitori afleveringen. Tel alle Barkie Procent edities. Tel die ene van Ghetto Story. Tel, ga luisteren naar al die Survivors at Showcon podcast episodes. Geen één was er met zo weinig vragen die ik hoefde te stellen. En zo gaat dat eraan toe. Makkelijk zat. Laat even je comments lezen. En een subscribe, hè. Dat belletje, als je nog geen subscribe geplaatst hebt. Dan krijg je alle updates van ons. Tot gauw voor de volgende Libitori. Met de complimenten van de Budget Spot. Nieuwe en tweedehands kleding bij Showcon aan de Frans-Japanenstraat 163, Hoek Kasaba Oloweg. Kom en haal jouw voordeel.